Hoi, hier is Roy weer van Joik. Vandaag duiken wij even in de muziek. Hanak Pachap Pussy Queen in. Het is geschreven en gezongen in het Quechua, de originele taal van de Inca's. Maar de muziek is in renaissance-stijl. Een interessante combinatie dus, waar wij de verbinding tussen gaan zoeken. Luister even naar hoe dit gaat klinken.